Cambuur wil als tredde de winterstop in. Netjes in de verlies positief gevoel bij Heerenveen. En Dirk Buitenzorg, de hit van bobslag. Dit is de sport van maandag 9 december. Goeien en welkom bij Bobbeslag. Mooi aans dus de primeur van uw kriesnoemer Oerus Hinderderk. En ik nog een verslag van de Adventure Run op het Ameland, maar liefst 2 parcoursrecords. Maar eerst voetbal, want Cambuur spelen justermiddag de laatste wedstrijd van de eerste seizoenshelte uit bij Willem II. De inzet, het derde plak in de competitie. Cambuur begon de wedstrijd met 1 punt voorsprong op de Tilburgers. De ambiance wie sfeervol in het Koning Willem II stadion in Tilburg justermiddag. En er stier dan ook wel wat op het spul, want beide ploegen die staan vlak bij elkaar in de strijd die eens om het derde plakje. Het wie Willem II dat hem in de beginfase als beste wist te inspireren door die sfeer in het stadion. Want de thuisploeg die gaat volledig op de onval in de beginfase. Cambuur mat achteruit. En Willem II weet kansen te creëren. Hier via Donny de Groot. Maar een prima redding van Robert de Loeke zorgt ervoor dat de score dan al net Iepenbrutsen wordt. Kan er dan van Willem II van de linkerkant. Valt wat in de kluts en op een ei is het Donny de Groot die het zitten kan. Maar nu hoeft de Loeke net in actie te komen. Maar Willem II gaat terug. Hier de onval over de linkerkant. Danny Guit, oudspeler van Cambuur. Hij zou op slag van rechts blesseerd uitvallen. Krijgt hier de bal voor. En het is Danny Schreus die het zit en op een ei is het te Loeke. En zo had de keeper van Cambuur de Jouters in de beginfase goed in de race. Ja, ik moet zeggen het ging wel lekker. Ik denk dat ik al redelijk snel een paar ballen richting goal kreeg afgevuurd. En ik hield er een paar tegen en ja, daarvoor sta ik. En ik merk gewoon de laatste week omdat ik meer speel dat het steeds beter gaat. En, ja, dan heb ik in ieder geval mijn deel heb ik dan gebracht en zij moeten dan maar scoren. En dat docht Willem II dus net. In stadig onverroerd het beeld van de wedstrijd ook wat. Daar zeg je hem in een hoekje lezen, Martijn van der Laan. Een tik op zijn erg zorgt ervoor dat de centrale verdediger net verder kan. Zijn vervanger is Robert van Boksel en hij zoekt het goed wan daar in het centrum van de verdediging met Leon Hezen. En Van der Laan zucht, maar dat ene echt dat zijn ploegenoten beter worden, beter in de wedstrijd komen. Dit is een onverloren linkerkant, maar de Leeuw zit krek voor ons. Hier misschien ik al lezen kunnen op Mark de Vries die het vrij voor de goal stier. Maar staren gewoon wordt Cambuur gevaarlijker. Sjuggens, dit prachtige stekbaltje van Sander van der Heijden op Erik Bakker. Hij kan hem de krek net inkrijgen, maar zo komen er wel kansen van de Jouters die het in het veld ook beginnen te domineren. Willem II wordt verzet. Hier een goed blok van Ozan Turk. Brengt de bal bij Dissels. Prachtig hakje van Mark de Vries. En dan is het uiteindelijk Vossenbelt die te verzorgt dat het net een goal voor Cambuur wordt. Voor sommige mensen wie het sliep verwekkend, dat wie de wedstrijd bepaalt net. De tweede helft komt dan. Maar Sander van der Heijden op een ei in de combinatie. En het schot van Erik Bakker. Alweer een kans voor Cambuur. De kansen die we kregen, dat we die niet benutten. En vaak ook met hele goede aanvallen. De laatste bal die daar net niet goed was of net niet scherp genoeg. Ja, dat was vandaag essentieel. Want je moet de kansen wel benutten en die kriegen Cambuur dus wel. Hier, Turk bij de voorzet. Dissels kinderen erbij en Mark de Vries in het zietnet. En zo domineerde Cambuur in de tweede helft in Tilburg bij Willem II. Maar bleef de stand nog altijd 0-0. En zo nou en dan komen de Tilburgers direct uit. Hier werd de bal nog krek voortwerken terug Leon Hezen. En dan zucht het publiek het weer zitten. Maar het is Cambuur dat nog altijd de betere ploeg is. Hier de Leeuw ervan terug, over de linkerkant. De voorzet komt en krek net. En dat was eigenlijk een beetje het verhaal van de wedstrijd. Dat je zegt, nou, de doelpunten. Ze voelen al hier krekt net. Hier is Pereira in de war. En dan scoot de bal Samar naar de Leeuw. Die neemt daar eigenlijk net genoeg tijd voor. En zit dan vanuit een kansloze positie. Maar het zijn voorbeelden om te litten dat Cambuur absoluut de betere ploeg wie. Dit is de slotfase van de wedstrijd. Swinkels vergriept hem om Mark de Vries. Skiert zich de Sanders jouwt nog een keer een vrije trap aan de Jouters. David Meul, oud-keeper van Cambuur, zet de Moordel. En Ozan Turk zit Heegoer. Het weer de laatste mogelijkheid van Cambuur in deze wedstrijd. Want uiteindelijk moeten de Jouters genoegen nemen met een 0-0 leaguespul. En dat doet ze zelfs misschien wel een beetje te kwaad mee. Ik moet zeggen dat we buiten de eerste 10, 15 minuten na de wedstrijd gedicteerd hebben. Met veel lef en durf gespeeld hebben. Het Cambuur waar wij naartoe willen hebben we bij 5 lagen hebben we gezien. Grote delen van de wedstrijd. En daar heb ik de jongens een groot compliment voor gemaakt. Het enige wat je zelf ook aangeeft. Het gaat wel om de balletjes die tegen het netje aanrollen. En ik moet zeggen dat wij 5, 6, 100% uitgespeelde kansen hebben gehad. En helaas zijn we niet tot scoren gekomen. Liekwols eindigt het Cambuur het seizoen op een derde plakje met 30 punten uit Zandje wedstrijden. En dat is prima.
Ja, dus een mooie afsluiting van de eerste seizoenhelft. Ja, en dat je dan nog op 30 punten komt en sowieso verzekerd bent van die derde plaats. Dan denk ik dat je als trainer zijn en als staf zijnde uiterst tevreden kunt zijn. Nou, voor de volledigheid nog even. Geert van Thunen zei het al. Cambuur stiet na dit leaguespul op een derde plak, vlak achter Eindhoven, met 30 punten. Zwolle stiet een stritlengte voor en liek het terug op de titel uit te stevenen. Op vrijdag 13 januari komt Cambuur weer in actie. Dan zijn de nummer 14 en dat is Fortuna Sittard. Van losers onthelden. Sarap kan het gaan in het voetbal. Heerenveen maakt verliezen hier een rampseizoen mee en begint dit seizoen weer verschrikkelijk. Weer een ier in de marge driegt, maar niet is minder weer. Heerenveen is 13 wedstrijden op regen net te verslaan. Ontjuster. PSV is met 4-4 in de betere. Tegeer met trainer Ron Jans, topscorer Bas Dost en de revelatie van het seizoen Jeffrey Gouwenleeuw sjoggen we waarom op de eerste helft van het seizoen. Vooral blijde gezichten bij Heerenveen de laatste weken. En dat is logisch na zo'n seizoenshelte. Maar hoe oors begint het seizoen? 2 keer wordt er maar 4-1 verlen. En al is het tegen Ajax en Twente, het viel net goed. Want je kunt namelijk verliezen van Ajax en van FC Twente. Maar de uitslag was natuurlijk veel te groot. Maar ik vond dat er wel verklaringen waren. Want we hebben tegen Ajax eigenlijk bleven aardig hangen in de wedstrijd. Alleen toen werd het 3-1 en ja, toen deden we niet meer wat we moesten doen. En toen dreigde gewoon een grotere uitslag en werd het 5-1. En in die fase had het nog erger uit kunnen vallen. Je weet natuurlijk ook dat je kan verliezen van hen. Maar goed, daarna hebben we het gewoon weer goed opgepakt. Ja. Maar wat is gebeurd? Ja, het is gebeurd. Het team had gewoon een paar goede resultaten nodig om gewoon wat beter in het veld te komen, denk ik. En dat is ook gebeurd. En, nu zijn we dus 13 wedstrijden bij ongeslagen, maar helaas was het gisteren weer verbroken. De ommekeer komt bij Feyenoord uit. Heerenveen komt met Jochem man te spelen, maar sleept er toch een knap leaguespel uit. Ja, Feyenoord vind ik echt van het team en van ons allemaal een enorme prestatie. Want 2 keer 5-1 verliezen en alle kritiek die er komt, en dat is logisch vanaf de buitenkant, ja, dan staat er aardig wat druk op. En we hebben daar bij Feyenoord een uur lang hebben we gewoon uitstekend gespeeld. We waren beter dan Feyenoord, we stonden op voorsprong. En dus we kunnen voetballen en we kunnen knokken. Heerenveen wint met 3-0 van Grace en het begint stadig gewoon te rinnen. Er binnen nog wat lullige leaguespultjes tegen de Graafschap, Heracles en RKC. Maar in de wedstrijden tegen AZ en Excelsior liet Heerenveen schitterend voetbal zien. En tegen AZ is Gouwenleeuw de grote man. Nou ja, vorig seizoen heb ik natuurlijk de laatste 6 wedstrijden gespeeld. Dus dan is het een beetje te kort om dan te zeggen dat het echt een doorbraak is. Maar goed, dit seizoen heb ik bijna alles gespeeld. Dus ja, dan is dit het jaar voor me echt een doorbraak. Ja, je hoort erbij. Volgens mij ben je niet meer uit de basis weg te denken. Nee, ik ben sinds dat ik erin ben gekomen ben ik er ook niet meer uitgegaan. Dus het geeft natuurlijk veel vertrouwen en het is allemaal positief. En tegen Excelsior is Bas Dost de grote man. Hij scoort 4 keer en is nou topscorer van de Eredivisie. Ja, nu gaat het eigenlijk wel lekker en ik ben topscorer, dus het kan niet op. Nee, dat zou ik net zeggen. Hoe had je dat van tevoren gedacht? Nee, niet gedacht, maar ik weet dat ik kan scoren, dat ik goals kan maken. Dus ja, het zit erin. Alleen ja, dat het er zo uitkomt, dat had ik niet, zo niet verwacht. Nee. Is er bij jou echt een knop omgegaan? Dat komt ook door mezelf, omdat ik daar toch veel meer mee bezig ben dan afgelopen seizoen. Waarbij ik het toch meer liet varen, zo van het loopt bij mij niet. Dus het kan me eigenlijk niet schelen hoe het nu verder gaat. En dat gaat... Die stap heb ik wel gemaakt nu. Ja, zo. Zelfkritisch. Ja, maar ja, dat mag ook wel na zo'n seizoen, denk ik. En al is de wedstrijd van Juster tegen PSV, maar de 4-1 nederlaag een grutte domper, het is toch een mooie eerste helft van dit seizoen worden. Nou is het een kwestie van volhouden. Vrienden die Heerenveen naar Santje wedstrijden, namelijk echt gewoon zonde. En zak het daarna hielendol fot. Het gevoel is nou dat dat net weer gebeurt. Als wij zo voetballen zoals wij deze helft hebben gevoetbald, dan op gisteren na, dan zie ik geen problemen. Ja, en dat gevoel heerst in de hele ploeg, dat dat niet weer gaat gebeuren? Nee, ik denk dat helemaal niemand daarmee bezig is. Er zijn ook een paar spelers die daar helemaal niet bij waren. Nee, dat scheelt ook. Dus ja, nee,
ik ben er absoluut niet bang voor. We hebben echt de intentie om de ploeg zo goed als mogelijk bij elkaar te houden. Zeker als het gaat om de bepalende spelers. Nou, dat ziet er denk ik best goed uit. Maar je weet nooit wat er gebeurt. En dan is het aan de club om eventueel erop te reageren. En anders maar niet. Want als we dit bij elkaar houden, dan ben ik gewoon hartstikke tevreden. Dus we moeten gewoon door met de ontwikkeling die we hebben doorgemaakt. En nou, dat is de intentie van 2012. En ja, dan hoop je dat je dat ook kunt laten zien met een prijsje. Of een prijs. De volslijne interviews met trainer Ron Jans, Jeffrey Gouwenleeuw en Bas Dost kun je veromzien op onze website omroepfriesland.nl. Het rennen dan. Op het Ameland waar het sneu voor de 8e keer de Adventure Run organiseren. Bij goed 3400 hutrenners hellen de organisatie een nijrecord aan deelnemers. Om het waar beter wie als tocht konden de toppers bij de Mali en de Vrouwje een onval dwaan op het parcoursrecord. Al bleef draven op een eiland een vak apart. De Christmerk op het Ameland is het teken dat de Adventure Run weer organiseren wordt. En deze keer stiert de organisatie voor het eerst op eigen voeten. Tot aan vorig jaar hebben we altijd samengewerkt met SV Friesland. En dit jaar werken we voor het eerst samen met Leonidas uit Leeuwarden. Maar de wedstrijd is eigenlijk niet de aangemelde wedstrijd bij de Knauw. Wij dachten dat het geval was, maar dat is niet het geval. Maakt verder eigenlijk helemaal niks uit. Maar ja, als je het zo zou willen noemen, het is een wilde wedstrijd. Een wilde Adventure Run. En waar ben je dan de favorieten? Deze Mariska Kramer is parcoursrecordhouster. Ik heb jou een week alleen had ik me helemaal het leblage dus draaft op een marathon. Ja, we doen een jouw week meer heel rustig gegaan. Ik heb geen flauw idee. Het leek het mij verstandig om net het onderzoek te kunnen te halen. Ga ik net aan. Raymond van Lunzen is parcoursrecordhouder bij de Mali. 9 man die doet mee en ik acht 9 man wel een van de favorieten als een van de favorieten. En ik denk dat hij dat parcoursrecord ook wel moet kunnen pakken. Het is de eerste keer dat ik hier een halve loop en ik heb in ieder geval van andere atleten gehoord dat het een hele zware halve marathon is. Dus ja, we moeten maar even zien. Hè? De marathon en bak, succes! Ja, dankjewel. En dan krijgt van Twaan is het vier de hele marathon op Ameland van start met Erik Negerman die het heel vlot uiteen zet. Hij weet dat hij een voorsprong in de eerste helft te pakken had op de marathonploeg van Luc Crottoir. Luc Crottoir, meervoudig Nederlands kampioen op een marathon, is hier met zijn team atleten en zit in de achtervolging. Raymond van Lunzen zit nog in dat groepje. En daar is Mariska Kramer, de houdster van het parcoursrecord. 1 uur, 19 minuten en 16 tellen. En ken dat scherper. Erik Negerman had de jacht inzet op het record van Raymond van Lunzen. 1 uur, 11 minuten en 56 tellen is voor deze Negerman gewoon een tijd die te heljen is. Hij komt uit de baanatletiek en had al eens 1 uur en 4 minuten die 1 uur de hele. Hij neemt voorsprong op de achtervolgers uit Eindhoven. Mariska Kramer ran in Philadelphia een nieuw PR op de hele marathon. In 2 uur 34 minuten. En ja, hoe bot ben je dan hersteld hier op het Ameland? Negerman zocht er heel fris uit. Hij breidde de voorsprong uit van 25 tellen naar maar liefst 50 aan het einde. 4 hele kilometer straan had het er dan op zitten. En hij leidt op schema, ook voor het parcoursrecord. De achtervolgers zijn alle man van Eindhoven, van Luc Crottoir, de man hier in het green achterom. Zij beziek je om het deze man, de Fries om uit Zuid-Bolzert, dreig te meidje. En Mariska Kramer weet keurig de aansluiting te houden bij de voorsten van het peloton. Dit is de nummer 12 van de wedstrijd, Megersia Gedisha. En hij zocht het verschil met Negerman oprennen tot oer de minuut. Zijn clubgenoot rent achter hem, maar het is Negerman die het wel degelijk die voorsprong vasthouden kan. Wat hiet, hij rent bij de man wij. En dan gaan we kijken wie de nummer 1 gaat worden, wie de winnaar gaat worden van deze 8e Adventure Run daar van Ameland. Erik Negerman verpulvert het oude parcoursrecord met maar liefst 1 minuut 54. De nieuwe tijd wordt 1 uur 10 minuten en 2 seconden. Een prima prestatie.
Het waaide hard, dus dan is het altijd nog even afwachten wat je op de terugweg verliezen aan tijd. Maar uiteindelijk viel dat wel met. Het komt wel aardig tegen de wind in, het tempo ook nog hoog houden. Dus ja, het is uiteindelijk ruim onder de tijd van Raymond. De nummer 12 wordt Megersia Gedicia op 1 minuut 28. En Mariska Kramer verbetert haar eigen parcoursrecord maar eerst 2 minuten en 6 seconden naar 1 Santje 10. Parcoursrecord van 2 Jelien, toen wie ik nog net zo spits op het ren. En ja, ik ga de oorstad nog maken om me helemaal op het ren te lezen. Dat, ja, het ren gewoon wat flattertje. En dus had Amelon 2 Frieske winners van de 8e editie van de Adventure Run. Erik Negerman en Mariska Kramer. Proficiat. We binnen alweer haast 3 maanden eigenaar van uw mooie Hinderderk. Redden van de slag en in goede handen bij Elke Kruis en Sjoukje Wagenaar in Terband. En wij binnen zat wel bliekendocht net de jenigen die het derk in uw het sluiten hebben. Elke niet in Kinnemhast. Derken is een hit van de bopperste plank. Nog net op de koersbaan, maar wel de boeten. It's gonna be a cold, cold Christmas without you. Dreaming of those warm, warm, lazy summer days. It's gonna be a long and lonely Christmas without you. Dreaming of those warm, lazy Wij maar de Christ het haar. So this is Christmas, and what have you done? Mooi Christnummer, had ik dat zei. Wat denk je dan gelijk aan? Ja, wij denken gewoon misschien aan een heel gewoon veske rinkelbel of zo. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Rinkelbel, hoe gaat het dan? Ja, oh, moet ik het helemaal zien? Oh, what fun it is to ride in the Chevrolet. Ja. Jingle bells bedoel je ook? Jingle bell. Jingle bells, jingle, jingle, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Is er een bepaalde noemer wat je in de gedachten zit? Ja, Johnny Cash heeft een hele protte mooie Christplaten. Hi. My God. Hi, babe. On the first day of Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. Er komt een Christplaat oer Dirk Buitenzorg. Ja, ik denk dat het geweldig bij Sinterklaas aan en nu krijgen we dit ik nog. Dat is helemaal mooi. Nou, ik denk nou is het einde helemaal natuurlijk. Want ja, daar droom je net hier zo. Van Exia Squatter hebben we dat nooit gehad. Maar nou, maar Buitenzorg natuurlijk, ja, je kan alles verwachten. En nou, het zou prachtig wijzen natuurlijk. Is je stem op een Friese top 100? Dirk Buitenzorg op 1? Ja, natuurlijk. Ik zet hem direct op 10. Een Christhit? Ja. Is ik stem op een Friese top 100? Ja, zeker. Ja, en dan is nou het moment er. Het wie misschien al stiekem wat trok aan bij Gwon, maar we hebben Jacob en Krijn van die twa vregen om een mooi Christnummer te maken over Usderk. En die wien voor het enthousiast en het bennenkoor van Egbert Klazinga van basisschool De Wingert in Drachtse Kompanijen. Dus we binnen Tiergegrutsk op Usnummer Usderk. De start is gevallen. Na de start is het Dirk Buitenzorg die de leiding heeft genomen. Die pakt onmiddellijk een lengtevoorsprong op de tweede plaats. Daarachter is het Action Squatter. En derde is Intact Hornline. Vierde plaats voor Johnny Cash. Maar de draai de eerste bocht in. En Dirk Buitenzorg pakt 2 lengtevoorsprong op Intact Hornline en Action Squatter. En dit is uw sterk. Waar hier in het al. Geen hoopvolle toekomst. Maar riepvaardige slacht. Ja, dit is dus sterk. Geef het een vaart.
het lood van de veiling, dat jij er het meest. Maar de sportredactie van Omroep Friesland, die kan nu in actie en maakt een plan. Zij kochten een sulky, wat biks en wat heer, en redden u sterren van een tiegerwisse deer. Zij bellen maar elke der kamer in het loon en in een liedskofke wil Friesland in de baan. Een erelied zien daar, hier uitzicht geen al. Speel het nou de haatrol in zijn eigen zo. Geen Ankie maar sjouwtje, die stond hem nog leer. Een geweldige draafhiest en waar wiet nog voor meer. Zijn hart komt van buitenzorg, dus hij maakt geen nood. Want mij is een boko, het zit hem in het bloed. Wij wist je sterk, liefde en lok, een leven in vrijheid, een carrière op de top. Lief in draven, lief in winnen, terug is nou En de paarden zijn halverwege de laatste bocht. En het is Dirk Buitenzorg die nog altijd 2 lengte voorsprong heeft. Op de tweede plaats Intact Hornline en derde is Action Squatter. Paarden zijn in de laatste rechte lijn in de derby. En het is Dirk Buitenzorg die verder wegloopt. Dirk Buitenzorg, de draver die niemand wilde hebben, pakt 3, pakt 4 lengte voorsprong. En Dirk Buitenzorg wint de derby hier op Duinlicht. Tja, als dit geen hit wordt, dan weet ik het ook niet meer. Dit weer de laatste boppenslag van dit jaar. In 2012 ben we er weer. Nou toon ze vanzelfs nog wel het Boppenslagcafé. En dan net de minste gasten. Foppe de Haan en Jillert Anema. Voor nou een heel noffelijk joen en stem op Dirk. Doeg.